Het is ook altijd heel rustig hier, maar het is hier hartstikke druk. Er zijn een heel soort mensen en die ben je net voor niks kaam. Nee, die ben je kaam voor de caravan van All You Need Is Love. Want de Oud-Iersvereniging het hier de caravan. We rennen er even in, hè. Laten we hem even zien. Want dit is dus die caravan van All You Need Is Love. En dat is toch wel echt heel bijzonder hoe dat nou van me kon krijgen is. Om zo'n caravan van je seizoen, die we toch wel goed achter slot en grendel zetten. Hoe ze die hierheen gekregen hebben. En daarvoor moet ik wezen bij Evert van Wieren. Hoi, Evert van der Wiel. Van der Wiel. Ja. Dan ken ik wel Sam in mijn naam, Evert. Maar Evert, ik zei direct in de mensen thuis. Het lijkt mij dat zo'n caravan toch echt achter slot en grendel stiet. Maar hoe hij hem dat voor me kon krijgen? Nou ja, dat liep u natuurlijk ik, dat had ze weer. Het feit is gewoon dat het net zo is. Hij is die ergens opslaan in Brabant en onder een oekapping achterouw. Ja, en daar hebben we een paar keer gezien hoe ze bij zo'n deel zetten en wanneer en na elke uitzending. En dan hebben we wachten. En uiteindelijk met de laatste uitzending hebben we nooit de tijd hebben wachten, hebben we ophellen en hebben mooi om je heen. Wanneer bedenk je zoks? Nou, meestal jongens laten maar een glaasje bier en een vergadering. Ja. Maar ongeveer een maand of 12 om hebben we dat betaald. En dan begin je langzaam te denken, begin je te zitten en dan krijgt dat een beetje vorm, wat er al een keer bij moet. Nou ja, dit is het resultaat uiteindelijk. Ja. En de zei wel een paar keer wezen te zien. Ja. Als spionnen hij hem achter die caravan onrieden. Hoe mag ik me dat voorstellen? Nou, nee, we hebben het achter de caravan onried, maar als je begint te zitten, dan vind je wat. En uiteindelijk hebben we het opslagplak gevonden. Nou ja, en dan moet je ook zien op welke tijd brengen ze hem om, hoe zit dat. Nou ja, en dat hebben we een beetje in de gaten gehouden en een beetje afgestemd. Ja, en ze hebben mooi niet meer gekend. En er zie je geen slot op de deur. Nee, bijzonder. Ik heb deze slot erop niks. Dus je kon hup erin. Nou ja, we gingen er ook wel een mooi handeltje van herkend, maar ja, we hebben hem beperkt tot de tentoonstelling. Dat we uiteindelijk het doel leek, dus ze hebben hier heen gekregen. En waarom woon je deze caravan hebben? Wat is het verhaal erachter? Wat is je boodschap? Nou, de stikstofproblematiek is natuurlijk een hot item op het moment in de agrarische sector bij de boeren. En elke naïersvereniging doet er wel een beetje in. En wij willen dat toch wel graag heel duidelijk uitbeelden dat wij vinden dat er meer liefde komen moet voor de boeren. En dat hoe dat onvlaan wordt vanuit het regeren, dat het net juist is, hoe ze dat doen. Nou ja, en hoe kun je het liefde beter uitbeelden, dachten we toen dan maar de caravan van All You Need Is Love. Nou ja, dan moet je die heen hellen. Nou ja, ze hebben je heen hellen. Dat is het verhaal erachter. Ja, nou, er staan ik een heel soort trekkers, dus er binnen aardig wat boeren op hak aan. Ja, gelukkig al. Dat komt ik maar steun van de actiegroepen. Die hebben dat via Facebook oppikt. En die hebben een behoorlijke slinger, om ik te zeggen. En nou ja, dat is ook het resultaat dat je een soort mensen binnen trekkers. Dus dat is Sita van Kijpenma onder andere en Jan Huizen. En Nienke Koopmans, die is hier nou op dit moment net, die is vanmorgen al geweest. Nou, en het is toch geweldig dat wat je uitbeeldt, dat die mensen er dan ook binnen. En dat ze dan ook helpen. Mooie we erin? Ja, graag. Ja, want dan neem ik Sita van Kijpenma even mooi naar binnen. En Jan Huizen, zullen we er even in? Even zien? Herman wat om de Holletink cameraman. Want het is net een grutte caravan. Maar Sita van Kijpenma, wat bijzonder zo'n actie voor je. Wat vies je zelf van? Ja, ik vind het geweldig. Het is heel positief. En ik denk dat het goed is dat iedereen zich realiseert. Dat we inderdaad een beetje lief zijn moeten voor de boeren. Die zware alle dagen dat we te eten en goed te eten hebben. En dat rekt wel eens wat ondersnijdt. Daarvan hebben we wel eens de indruk dat mensen net meer weten waarom de boeren er eigenlijk binnen. En dan ben je heel zinnig op wijzen, vooral het klimaat verhoort en er minder eten te verbouwen is op de wereld. Dan is een boerenstand in Nederland nog belangrijker dan het altijd al West is. Nou, heeft het ook klimaat en als je het ook maatschappelijk klimaat hebt en All You Need Is Love, dan matcht dat net helemaal meer in de oude tijd. Maar een heel soort mensen die in protest komen, ook de boeren, dat het grimmig is. Maar het van beide kanten ik net wat meer praterig worden en wat meer naar elkaar. Nou, ik denk dat nog steeds de burgersteun is enorm. Dat merken we ook op de site, dat merk je ook onderwijs, als we acties hebben. Dus ik denk dat het net zo bottom light, waar het on light momenteel is een kabinet met een oren agenda. Want het gaat helemaal net over te volle beesten of te volle boeren. Er is een oren agenda en het is heel erg jammer dat het zo gaat en uitspelen wordt. En ik denk dat de meeste burgers die weten best dat de boeren voor hun voor het eten zorgen en binnen daar ik blij mee.
Nou, misschien Mark Rutte of een van de ministers hier eens uitnodigen in deze camper. Jan Hussen, een mooie actie dit? Ja, geweldig. Wij kregen maandagavond het verzoek om dit te steunen. We hebben een groep van meer dan 170.000 mensen. Dus ja, ik zeg, dit gaan we doen. Geweldig, ik bedoel, maar er zit alles in. Dus het is een steun, het heeft met de boeren te maken, het is een steun naar de boeren toe. Ja, dan moet je dat gewoon doen. Dus daar hoefden we niet lang over na te denken. Maar, nou, jullie zitten al bij elkaar en jullie houden wel een beetje van elkaar, toch? Ja, we hebben elkaar eigenlijk vandaag voor het eerst getroffen. Dus ja, toch wel. Dank u wel, allebei. En dat er maar een soort leefde in 2020 komen mij voor boeren, burgers en buitenlui.